Vandaag doen we een klein experiment. We gaan het interview houden in het Limburgs dialect. Vandaag interview ik Elise Stassen, 30 jaar en als hondencoach-eigenaar van Let's Go Outside. Hoe met ze eigenlijk in korte tijd zichzelf heeft ontwikkeld als de hondencoach. Hoe ze moest zijn als ze eind begeleiding moest hebben met 10 honden. Ik zou zeggen, kijk goed. En zet maar geen muziek op, want dat blijft ze lekker en met. Vandaag interview ik voor de 9e aflevering van het 10 minuten gesprek Elise Stassen. Elisa, ja, leuk dat je er bent. Ja, dankjewel. Dankjewel voor die gastvrijheid dat we hier mochten zijn op die terrein, zou ik maar zeggen. Ja. Die hebben zijn eigen wij woesten de hun begeleid. Van hier dat is ook eigenlijk in werk. Waarom hebben ze eigenlijk, waarom hun? Waarom hun? Goeie vraag. Ik denk dat het van kleins af aan is gekomen. Ik heb een foto en de babywagen, kinderwagen, hoe ik juist met het cupje boven de kinderwagen uitkom. En er stonden 2 hele grote dobermannen voor, die papa en mam destijds hadden. En eigenlijk is het vanaf daar ook begonnen. Dus op alle foto's en de jeugddruk dat ik met de hund bezig ben, of dat nu knoevelen is of gek doen is, of wel kunstjes leren. En papa en mam hadden altijd dieren, of dat nu koeien waren, paard en kippen, wat we nu ook nog hebben. Dus ik ben eigenlijk tussen de dieren opgegroeid. En uiteindelijk ben ik een opleiding gaan doen in dier- en veehouderij op de Has, de hogeschool. Het is goed bevallen. Dat was natuurlijk voor de adviesrichting in te gaan. Ik ben dan naar de vleesindustrie ingegaan als kwaliteitsmanager. En was heel goed bevallen, is super veel geleerd. Uiteindelijk kwam een punt in mijn leven waarvan ik zei, wat wil ik nu echt? En het is wel leuk dat het rond de 30 speelt, meestal die vragen. Toch de midlife crisis. Ja, de mini-midlife crisis, denk ik. Toen ben ik mezelf vragen gaan stellen. En toen kwam dat toch uit dat ik toch wel heel veel affiniteit met hij. Ik ga dan passie voor. Ik merkte ook dat ik talent ervoor heb. Dus dat ik ook al vrienden en vriendinnen erin kon helpen. En mijn eigen hung ook zelf met eindelijk heel erg gestruggeld. Echt huilend een keer op de stoep gestaan en gedacht, wat moet ik met hem? Hoe nu verder? En dat is eigenlijk wel leuk dat ik lui die nu dat moment hebben van... Nee, dat herkent ze eigenlijk en dat is gewoon ervaringsdeskundige. Juist. Dus ik kan heel goed in de emoties van de lui lezen en wat voor stadion dat ze zitten en wie ik hun erin kan sturen en zelfvertrouwen kan geven. Maar nu nog even met terug naar dat, op het moment dat ze dat eerste idee kreeg van ik wil voor mezelf beginnen, ik wil ook dat, ik wil hondencoach gaan worden. Want toen ze bij mij 4 maanden geleden begonnen was ze eigenlijk ineens ingeschreven bij de Kamer van Koophandel. Kent ze mij metnemen in dat proces? Ja, ik wist wel al van mijn puberteit af aan, een jaar of 15, toen ik wou op mezelf. Ik wist niet wat. En ik heb gewoon studies gedaan, ik heb ook nog natuur- en landschapsbeheertechnieken gedaan. Ik heb van alles gedaan wat omtrent natuur en dieren. En wie is dat gestart? Ik ga altijd een cravings bijna. Dat ik wist zeker dat ik wil niet zeggen controlfreak, maar ik wou graag doen hoe ik helemaal mezelf kon zijn. Ja, dat met plezier en met passie. Plezier, ja. En ik koos ook al voor mezelf visualiseren dat als ik dat vond, als ik wist wat dat was, dat ik dat super goed in werd. En wie is dat begonnen? Ik heb eerst ben ik gestart als uitlaatservicedienst. En dat deed ik al niet het standaard uitlaatdienst. Dus niet met de bus een aantal hun ophalen en die in een gebied uitlaten. Nee, ik ging bij de lui langs die tussen aanhalingstekens al een probleemhond hadden. Een jonge pup en die hele oude hond, hond die absoluut niet met andere hond samenkosten, hond die gewoon het vaste vertrouwde rondje moesten lopen. En eigenlijk op die fiets ben ik begonnen. Dat heb ik 3/4 jaar gedaan. Toen kreeg ik eigenlijk de mogelijkheid om hier te komen wonen, dat is mijn oude huis. Ja, gigantische kans, super dankbaar dat ik hier mijn plek heb en kunnen vingen. En toen begon het te kriebelen. Toen heb ik hier een brak van een huis en ik moest het alleen maar betalen. En ik dacht, maar ik kan ook gaan doen om de locatie te gebruiken. Toen ik met papa en mama overlag, koos ik een stukje wei gebruiken. En toen ben ik puppy oppas aan huis begonnen. Dus toen brengt die een pup naar mij. Toen ga je de hele dag werken of een dagje erop uit. En ik verzorgde hem de hele dag, maar ik trainde hem ook de hele dag. Dus ik had eigenlijk een roedel van hun hier. Die leerden met elkaar te kallen in de hondentaal. Die leerden socialiseren met de andere dieren hier. En ik leerde die al in gevaren stadium tot de lui ook toesdacht van hij heeft vandaag niet alleen zich de voort nog gerend, maar ook zijn mentale energie is kwijtgeraakt en hij heeft geleerd vandaag. Dus die zoog ze ook in de cursussen
tussen die sneller vooruit gaan dan een hondje wat maar in zijn weg gaat met gebeurt. En wat was dan het moment dat ze dacht van ja, nu moet ik een business coach bij holen, want ja, nu wil ik, wat was dat? Wou ze groeien, wou ze Ja, ik vond dat, ik ben super creatief, ik zie nog overal kansen, ik ben heel positief ingesteld en dat helpt mij om te zeggen van, ik wil niet alleen met hun werken, maar ook de persoon achter de hond. Dus voorheen had ik dus bij de uitlaatservice en de puppy-oppas had ik alleen de hung van de lui. En ik kreeg natuurlijk ook vragen van, hey Lies, ik zie het best wel zo goed en kan ze me tegen een keer helpen? Heb ze niet tips voor als dit en dit gebeurt of met dat gedrag? En daar heb ik een doorgepakt. En toen dacht ik, weet je wat, ik kan nog goed met lui omgaan. Ik kan nog heel goed lui aanvullen. Ik ben heel eerlijk, heel open. Ik zeg ook echt wat ik ervan vind. Of ze dat fijn vinden of niet. Meestal lui vinden het dan nog fijn. Wie brutaler, wie eerlijker tot ik ben, wie fijner dat ze het vinden. Wie las eigenlijk van hun showers afhouden. Dat is eindelijk een keus voor hun wordt gemaakt. Ja. En toen dacht ik van ja, maar hey, als ik dus aan met dieren ga werken en met lui, en ik wil dat groter opzetten dan wie ik het nu heb, dan heb ik hulp in nodig. En hulp wordt in mijn ogen geen vriend, geen familie, immers neutraal, dan met een stamp onder mijn loco schrijven en zeggen, hey, wat stoeveurd is, dat kan je bereiken. En niet en dan ga je zeggen, ja, maar misschien dit en al die schijnzekerheid in de wereld. Nee, precies. En wat als ze nu terugkijkt, wat is de dingen wat ze allemaal al bereiken? Wat zijn de dingen die ze... Ja, gigantisch veel. Ja. Als ik kijk naar, wat is het vandaag? Het is nu juni. Ik heb me op mijn verjaardag, 2 januari, ben ik 30 geworden, heb ik me ingeschreven bij de KVK. Dus toen begon het allemaal officieel. En vanaf die dag ben ik gewoon skyrocket gegaan. Ja. Ben ik echt letterlijk opgestegen. En ik pak ook alles aan en ik pak meteen door. Dus en dan moest ik kort bij die eigen gevoel blijven. Iedereen had een mening, iedereen vindt het. En natuurlijk ging ik af en toe daar vanaf en had ik eigenlijk dicht bij nodig om te zeggen van, hey Lies, even weer terug. Ja, want wat heb zich dan voor zichzelf uitgehaald? Voor mezelf heb ik er uitgehaald nog meer mezelf durven te vertrouwen. Dus ik word al niet op mijn mond gevallen. En ik weet ook wel zeker dat ik toen al zelfvertrouwen had, zeg maar, een half jaar geleden toen ik bij dit startte. Maar dat is nu zo'n boost gekregen, dat is nu zo gegroeid. Door eerst keer terug naar zichzelf te komen en niet in het vaarwater van anderen met te laten nemen. Nee, precies, want hebben ze in een korte tijd echt enorm veel succes geboekt. Hebben ze enorm veel, wat ze zei, alle kansen, alle mogelijkheden die op die paard komen, hebben ze gepakt. Ja. Kan ze me uitleggen wie dat succes voor dich eruit ziet? Dat is een hele goede vraag. Succes voor mij ziet eruit, dat betekent voor mij persoonlijk vrijheid in mijn dagelijkse bezigheden. Dus of het nu een weekplanning is, een maandplanning of een dagplanning. Dus de vrijheid, de vrijheid hebt dat ik in zo'n loop wat stil wil. Ik bepaal. Ja. Ik bepaal of ik vandaag nog aan huisconsult ga of dat ik een halve dag achter mijn computer ga zitten. Of dat ik met Jules, mijn man, een halve dag erop uit ga. Dat vond ik heel belangrijk. De lepel en de pap houden. Ik ben heel gedreven. Ik heb echt een drive for life. Dus ik vind het vervelend dat ik voor de voetloop. Dat klinkt misschien egoïstisch, maar het geeft mij juist de kracht om te zeggen van ik weet hoe ik heen wil. Daar kan ik zeker lui bij betrekken die me daarin ondersteunen, wie onder andere dich. Maar ik bepaal de richting. Precies. En dan kent ze een met of dan kent ze een niet met. Even goede vrienden. Ja, dat herken ook wat ze zei, dat ze de drive hebben, dat ze dat plezier goed in werk houdt. Maar waarom hebben ze voor het ondernemerschap gekozen en niet om zo in een loondienst te gaan doen? Ja, ik heb vanaf mijn 12e moest ik van pa en mama gaan werken. Ja. En van onkruid uittrekken bij een plantenkwekerij, tot bij de macro werken, tot bij het Groene Kruis de Kuur heb ik gepoetst bij de oude lui thuis. En dus het was allemaal in loondienst. En dat was leuk, dat was prima. Maar ik ben echt tot een punt gekomen en ook het feit dat ik een burn-out heb gehad. Het mij aan het denken gezet van wat wil ik nu echt en dan maak ik ze in de burn-out zorg wel dat ze zichzelf leert kennen, dat ze eens kijken wie best opgevoed, wie draag ik me rondom mijn vriend en familie, ben ik dat echt, is dat de persoon die ik wil zijn, ja en dan ga je sinds eigen in de spiegel kijken en diep in de spiegel kijken en dat is wel een moment geweest dat mij dat stap nog eens doorgezet om te zeggen van hey, ik ga het nu doen op mijn manier. Ja. En gewoon, want daar hoor ik de passie, daar hoor ik het plezier, daar hoor ik ook de voldoening uit. Juist. Wat kan er van ook vind ik verwachten? Ja, ik weet het wel, maar ik vind het ook leuk om gewoon even te vragen. Ja, ik kan er verwachten. Ik ga dit jaar gewoon het natuurlijk wat ik al binnen doe nog uitbreiden.
Dus ook de bedoeling dat achter de schermen iemand mij kan ondersteunen. En of dat nu administratief is of marketingtechnisch is, ik heb daar eigenlijk al hulp bij nodig. Maar dan ga je in ieder geval een team om je heen bouwen. Ja, ik ga een team om me heen bouwen. Nu doe ik alles fysiek, dus het echte 1-op-1 contact. Maar ik merk ook dat er wel waarde wordt gehecht als ze een online workshop zouden kunnen kopen bij mij. Waardoor ze mij wel zien, maar dan via het videoscherm of via YouTube filmpje. En volgend jaar is de bedoeling dat ik ook nog een opleiding ga volgen in canicross. En dan ga ik de lui helpen om het sporten met die hond op te zetten. Ja, leuk man. Heb je nog een goede tip voor andere ondernemers? Just do it. Gewoon doen. Gewoon doen. Op een gezicht durven te gaan en te durven falen onder andermans meningen. Ja. En hoe kunnen voor dich vingen? Hoe kunnen de lui vingen die met een hond die dich willen komen? Ja, ik woon in het prachtige Valkenberg. Dat is mijn thuisbasis, mijn thuislocatie, waar ook de cursus en de trainingen worden gegeven. Maar als ik kies van wie moest mij bereiken, is via mijn website letsgooutside.nl. En daar kan ze eigenlijk in contact met mij komen. En anders kunnen jullie altijd gewoon vingen op Instagram. Dat is ook. Of course, Instagram, Facebook, misschien in de toekomst TikTok. Ja, ik toon ze gewoon verdiepen. Hey Elisa, dankjewel voor dit 10 minuten gesprek en dat we hier mochten zijn op deze prachtige locatie. Ja, bedankt voor de uitnodiging. Dat voor dit in het dialect mocht doen. Ik vond het in ieder geval super leuk. Ja, heel fijn. Kennst du een ondernemer of bist du misschien zelf de ondernemer? Dan jij met Joyce aan tafel wil zitten? Stuur dan een bericht via Facebook, Instagram of mail naar info@joyfulness.net. En wie weet zit je binnenkort samen aan tafel.